Hoe vaak op een dag drink je een bakje koffie? Of eet je een stukje ballen? Of misschien zelfs wel een taart? Voor de oude is dat een heel wichtige vraag. Want hield iets vaker eten en drinken ze net genoeg. Maar met hulp van een app kun je dat van jou al beter bijhouden. Ik ben begonnen met koffie. Je zoekt hem op en je ziet hier de lijst staan met de middelen die daarbij horen. Koffie met melk en suiker heb ik op en ik heb er inmiddels al 2 op. En je ziet dan hier, ik heb voldoende calorieën bijvoorbeeld binnengekregen. Dit zijn eigenlijk de belangrijkste items, de calorieën, eiwitten en vocht bepalen eigenlijk het risico op ondervoeding. De app is ontwikkeld door studenten van de NHL, Stichting de Friesland, het Radboud UMC en Label. De groep ouderijn die het net goed om eten en drinken denkt, is groeiende. Van de ouderijn die nog thuis wennen, eet tussen de 15 en 30% net genoeg. In het ziekenhuis is dat zelfs tussen de 30 en de 60%. Dat ze heel veel medicijnen innemen die bijwerkingen hebben. Dat ze wat vergeetachtig zijn of dat de stemming wat minder wordt. Dat ze problemen hebben met kauwen en slikken. Dat ze allerlei ziektes hebben. Dus er zijn heel veel problemen bij die groep die maken dat er ook een risico is op ondervoeding. En de gevolgen binnen grut en zichtbaar. Je kan het vaak zien aan wat ingevallen gezicht, bijvoorbeeld doffer haar of wat grauwer en het wat meer loshangende vel. De oplossing lijkt dus mogelijk in deze app. Alles wat op een dag aan eten of drinken naar binnen gaat, moet opschreeuwen. Een hele administratie. Dan is het advies vanuit de landelijke richtlijn om dat eens in de 3 maanden, 3 dagen te doen. En dan heb je een goed beeld van de voedingssituatie. Oh, het hoeft net alle dagen? Het hoeft niet alle dagen. Het blijkt uit onderzoek dat dat voldoende is. De hulpverleners binnenwies maar het stukje extra gereedschap. Vooral als je dan echt goed ook, bijvoorbeeld als diëtist op afstand kan zien wat iemand dan bijvoorbeeld eet en drinkt. En als je er wel langs bent geweest of het advies dan ook daadwerkelijk wel wordt opgevolgd. Hè? En daarin kan je dan op afstand dan ook weer advies geven of later op inspelen. De app is eerst van een Lietse groep beschikbaar. Letter het hier maar er echt op de merk komen. Zodat alle Friese ouderen met goed eten en drinken.